Een van de doelstellingen van het NMCB is ook om onderzoek te doen bij ernstig aangedane patiënten. Dat zijn patiënten die door hun ziekte thuis en bed gebonden zijn. We zijn nu met de voorbereidingen bezig en dat zal beginnen omstreeks de zomer van 2025. Daarbij worden patiënten thuis bezocht door een verpleegkundige die daarvoor is opgeleid. Er wordt bloed afgenomen en als ze daartoe in staat zijn, worden ook tests afgenomen. En daarbij worden ook ernstig aangedane patiënten in het onderzoek betrokken. In ons onderzoek zijn we continu bezig onze procedures en methoden te verbeteren. En een van de manieren waarop we dat doen, is om te kijken wat de effecten zijn van bijvoorbeeld het thuisbezoek, maar ook het bezoek aan het ziekenhuis, is op de patiënt. We volgen bijvoorbeeld of in de dagen daarna, de dag erna, PEM ontstaat. Dat doen we nu door de patiënt contact met de patiënt op te nemen, een korte vragenlijst op te sturen. En dat willen we zelfs verbeteren door een eenvoudige app te geven waarbij ze hun klachten kunnen volgen. En zodat wij ook weten wat er met de patiënten gebeurt na het onderzoek. De resultaten en bevindingen van het onderzoek worden regelmatig gedeeld via onze website, via persoonlijke nieuwsbrieven. Zo worden patiënten continu op de hoogte gehouden van wat uit het onderzoek is gekomen. Patiënten worden doorgaans niet individueel geïnformeerd over hun eigen resultaten, tenzij we iets vinden dat opmerkelijk is en waarvan we denken, daar moet de huisarts en de patiënt over worden geïnformeerd. Maar dat is uitzonderlijk. Wij informeren de gezondheidszorg op verschillende wijzen van onze bevindingen en de bevindingen van onze collega's internationaal. Dat doen we in de eerste plaats door te publiceren in vaktijdschriften, die door artsen en verpleegkundigen worden gelezen. In de tweede plaats presenteren we onze resultaten op congressen en symposia. Die worden bezocht door mensen uit de gezondheidszorg. Veel artsen, maar ook verpleegkundigen, moeten doen aan bijscholing. We ontwikkelen cursussen voor bijscholing, zodat ze up-to-date blijven van de nieuwste ontwikkelingen in het veld. Een prettige bijkomstigheid is dat al onze onderzoekers werken op universiteiten en medische ziekenhuizen of medische centra. En daarin ook betrokken zijn bij de opleiding van artsen. Dus artsen zullen ook de bevindingen over ME/CVS en het onderzoek meekrijgen in hun opleiding. En zo zal de nieuwe generatie artsen beter op de hoogte zijn dan de oude generatie. En tot slot proberen we ook door middel van zitting te nemen in richtlijncommissies. De wijze waarop in de praktijk mensen worden gediagnosticeerd en behandeld, positief beïnvloeden met nieuwe kennis. Wat ik ontzettend hoopvol vind, is dat er historisch nog nooit zoveel onderzoek is geweest naar ME/CVS als nu. Ik keek laatst online, zag ik in Duitsland iets van 35, 40 studies die plaatsvinden. In Nederland momenteel 6. En dat is alleen maar 2 landen. Heel internationaal zie je dat gebeuren, dat er enorm veel aandacht is voor ME/CVS onderzoek. Daarnaast gebeurt er ook heel veel onderzoek naar long COVID. En ik verwacht dat het ook vruchten zal afwerpen voor ME/CVS-patiënten. Dat die daar ook op mee kunnen liften, dat het heel gunstig voor hen zal zijn. Dus ik zie de toekomst er zeer hoopvol in. Ik denk dat we binnen een aantal jaren veel nieuwe toepassingen zullen vinden, waarbij patiënten geholpen zullen worden in de vorm van diagnostiek, behandeling en in het algemene zin meer begrip en meer inzicht in de ziekte.